Het ging een aantal weken geleden ook al mis toen bij werkzaamheden een lantaarnpaal midden op de weg bleef staan. Nu is het weer raak. Ditmaal pal voor de deur van een huis. Slechts een kleine meter zit er tussen de lantaarnpaal en de voordeur op de oude Nonnendaalseweg in Nijmegen. De vorige lantaarnpaal moest nog worden weggehaald omdat werkzaamheden nog niet afgerond waren. Het is te hopen voor de bewoners van dit huis dat deze lantaarnpaal ook niet blijft staan.